Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Sauzandzaan bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeien alweer en welkom bij aflevering 10 van Net vergeten. Na de NSB van Vliedenwieke, joen omtinken voor de sport in oorlogstijd. Wat willen er ons sport dienen in 4044? Hoe belibben de mensen de sport? Wat wie er onder de Duitsers mogelijk en wat mocht net meer? Wie het vreemd om te sporten in een tijd dat de meeste mensen wel wat oor zouden houden hinnen? Of wie die sport krijgt een uitlaatklep, een mogelijkheid om even te ontsnappen onder duistere sores. En wie die sport soms een mogelijkheid daar stil verzet. Joen dus in Net vergeten, oorlog en sport. Na de oorjefte in mei in 1940 belibben de sport in Nederland een grote groei. Van mannen heen was het beoefenen van sport of het zendernaai de enigste vorm van ontspanning. De sport kan bestuurlijk te vallen onder het departement van opvoeding, wetenschap en cultuurbescherming. De vooroorlogse verdeeldheid werd aan de kant geschoten en er kwamen eenheidssportbonden. Wedstrijden en competities begonnen alweer enkele weken na de capitulatie. Onder het motto een zoene geest in een zoen lichaam werd van nationaal-socialistische kant de sportbeoefening stimuleren. Aan de andere kant waren Joodse Nederlanders weer uit de wereld van de sport. De eerste maatregel wie het weren van Jood nu de sportboom. In de zomer van 1941 mochten ze haar net ophouden bij bijplakken en hiesterdraverijen. In de jest van 1941 mochten ze haar net op sportvelden bejaan, want haar nu uiteindelijk het lidmaatschap van de sportverenigingsverbeen waard. Zoals het voor de oorlog ging, zag je het dus terug. Lieke goed in het duister glibben als in de sportbeoefening. De anti-Joodse maatregels verhoren er niet aan. Zij schreeuwen in het illegale parool: overal om ons heen is oorlog en geweld. Dat is alle jaar goed en wel. Maar wat zou er voor een ramp barren als intussen de voetbalcompetitie een beetje stoekje zoeken? Men moet er net aan denken. In studio Jon Ian gast, dat is Johannes Lalkema van Akkerum. Lalkema is socioloog, maar bij een protomeesken beter bekend als sportjournalist. Hij had een taalboeken op zijn naam over het keertsen, de Alversterrentocht en de Olympische Spelen. En in die boeken had hij ook een proto omdenking over de skiernis van die sporten en voor het onderwerp van Joen maar hij dus een kenner neemt worden. Verder van de jonge gesprekken met sporters en sportbestuurders uit de oorlogstijd. We praten in deze uitsturing met Dirk Gansinga, keertser in die tijd, met Klaas Groeneveld, bestuurder van keertsclub Het Noorden uit Sint-Jabek, en met mevrouw Dijkstra uit mijn naam, die in de Alversterrentocht van 1942 als eerste vrouw over de streek kwam. Maar eerst dus Lalkema. Goeie. We praten over de sport in de oorlog, maar als wij dat onderwerp aanhellen, dan kan het haast net oors of we maar de eerste even zien naar 1936, de Olympische Spelen in Berlijn. Want ik denk dat we een ek al spelen dit beheersen worden toch het nazi-regime. Ja, zeker. Net vanaf 1936, dat is deze vanaf 1932, wie het al altijd in een gesprek. Het wie een heel probleem, want het wie zat dat men vertrouwde Duitsland net. En vooral na 1933, nadat Hitler aan de macht kwam is, toen kwamen er vooral uit Amerika enorme geluiden om de Olympische Spelen met te boycotten. En op een bepaald moment hadden ze dat in principe echt besloten. De Atletiekunie die had zijn beginnen naar de Spelen daar. Maar hier waren sportbond, ik weet net meer precies, die had toen voorgesteld, we moeten maar eens even naar een man erheen sturen. En die moet dat maar eens even goed bestuderen voor u, advies uitbrengen en oren dingen. Nou, toen hadden ze Avery Brundage, de meeste ouderen die weten dat wel. De man is nog jarenlang vastzitter naar de oorlog West van het Olympisch Comité erheen gestuurd. En de man die kwam laaiend enthousiast waarom. Hij zei, ja eens even, er is niks los. De trein riet op tijd. Het muziek speelt heel goed. Duitsland is een praatland, wij moeten erheen. En hij had inderdaad de Amerikanen moeten zoeken om erheen te gaan. En daar trok natuurlijk echt tientallen oorlanden die op een web staan, de trouwjoen om erheen te gaan. Die spelen van 37, hè? Hoe zeggen die eruit? Want de informatie die je hier krijgt is dat het nazi-regime van Hitler, de verzwargen hier, dat alles wat roekte naar dat nazidom voortwerken weer. Nou, dat wie ik weer. In principe toen Hitler aan de macht kwam in 1933, wie een van de eerste dingen die zei, geen spelen. Ik wil beslist geen spelen.
Maar hij een verdraaid handige minister van propaganda, Goebbels. En die zei, wij kennen natuurlijk met het binnenhelly van de Olympische Spelen een stuk propagandameidje van hier te Gunder. Wij moeten die Spelen al ha. En we zullen zwaarje dat het voortreffelijk rint. Nou, je kunt die Duitsers niks oorzaak zeggen dat organisatorisch roem dat echt vlekkeloos. Ja. Perfect. Ja. En wie ik in het heel Berlijn neer te zien van wandaden of terror, oorheersking. Nou, op het eigen net natuurlijk. Nee, precies. Sjoerd, op het eigen zeggen je niet. Maar de ondergrond wel. Want ik weet nog te herinneren een stuk, dat had Ben Brilles verteld van de televisie, jaren waarom. Die wien er in 35 mei een Joodse boksclub was. Ja. En toen hier dus de Joden van Berlijn, zeg maar zeggen, in Nederland een bokswedstrijd. Nou, wat er toen al baden met de Joden, dat wie mensonterend. Maar geen ene krant in Duitsland, daar wie trouwens de pers muilkarft, Ja. maar ook in Nederland net. De keurige krant net, ja, de Algemeen Handelsblad, NRC, net iemand waarde een letter van kritiek, want men hier altijd nog de hoop via onze regering, wij blijven neutraal jongen, wij zitten aan de goede kant. Ja. Alsjeblieft, geen maar mooi erheen, moeilijk stilhouden, dan ben wij het beste aan. En ik denk dat die mentaliteit funest is. Wie in de landen die het wel boycotten trouwens? Ja, de misschien 2 of 3 landen te wezen. En, wat nog volle moeilijker wie, er wie net in Nederland genoeg topatleten die zijn, wij wilden er net heen. Een van de grote voorbeelden dat wie een Paulien Schuurman, die wenne toen in Drachten. Ik meen dat ze in 33, 34 kampioen van Nederland wie. En tweede bij de wereldkampioenschappen in Praag of zo. Maar die zei in 34. En dus een potentiële kandidaat voor een gouden plaat. Denk er even om. Ja. Die zei, maar bij dat zwikje kom ik net. Tjoh, en dat soort figuren, die ben vergeten, die ben ondersnijd. Het er weer zo'n man als Karel Lotzi, werd nou van bewezen is dat het een hele slechte west is in de oorlog. En ik na de oorlog voor de Duitsers. Ja, die worden ophemeld. Ja. En dat is jammer. Maar ja, het geweten van het volk, dat is wel eens moeilijk te peilen. Hè? Ja, duidelijk. Zij hier goed in de gaten. hebben. Zij het in de gaten. Ja. Die spelen zelfs, wat wie dat voor spelen? Nou, die spelen dat wie toen werkelijk weer een stuk propaganda voor de sport tot en mij. Want die Duitsers zien dat op alle boegen perfect georganiseerd gaat krekkeld zijn. Ze zien de winter en zomer spelen in Ingeland. Nou, dat is zelden bad. Ja. Het roen echt van een lijn dakje, de wie een stadions bouwt. En Olympische dwarpen. Nou, als je er binnenkwam, dan zei je, dit is het paradijs. Ja. Dus er worden echt topprestaties geleverd tot en mij. Dus organisatorisch kun je er niks op aan te merken aan. Maar duidelijk, de sport als propaganda. Hè? Precies. Ja. Ik heb wel eens het wie haar strategie om terug de Olympische Spelen zien te laten dat Duitsland een land van importantie wie. En dat het wat wie. En nou ja, dat had ik, dacht ik, een enorme grote invloed gewoon op goodwill die Duitsland daar terug gekweekt had. Ja. Zonder meer. Goed, dat over die spelen, dan wordt het niet al je 40. Wij hebben in Jedderutsturing alles gewoon over Duitse maatregels die het staren gewoon begonnen aan te kniepen. Het liep eerst heel aardig, nou zit valt wel taal, maar staren gewoon kwamen die maatregels. Hoe zie je dat in de sport? Nou, in de sport, voor de oorlog wie het zou, maar eens voorstellen dat de sport wie een lappentekken. We hebben nou een reedriedersboom, we hebben een voetbalboom, we hebben een dit en dat. Toen wie er, nou ik geloof 48 reedriedersorganisaties. De Amsterdamse IJsbond, neem maar op, de Friese IJsbond en de Friese Bond van IJsclubs. Alle dingen dus die bij elkaar langs roemen. Nou, een van de eerste dingen die de Duitsers dienen hebben, dat wie direct al zo goed ik weet in die 40, begin 40 is zijn, alles met onder één grote nummer in. En heel gek, dat is toch misschien een beslissing geweest, dat de Nederlandse sport van Nijde Wraad kreeg, daar wat profiet van hoor had. Ja. Zonder meer. Ja, duidelijk. Dus één grote organisatie worden die bonden. Ja, werd je dan over praten, dat is onder oren het reetrieden. En voordat ik daar met jou over verder praat, geven wij even naar een
sportvrouw uit mijn naam. Het is mevrouw Dijkstra. Ze kwam dus in 1942 als eerste vrouw over de streek in de Alversterrentocht. Maar mevrouw Dijkstra wie echt een sportief type. Wat voor sporten die zijn nog meer? Nou, dat wie, voor eerst rieden wij zo wat op rijdens. Dat zit er al heel jong in. Ik kon goed rijden. Mijn huidweek een hele goede rieder. Die had in 19 jaar nog de 11-stedentocht. Ik maak die al. Maar net helemaal al verbracht. En verder dan dienen we een soort van atletiek. Springen, heekspringen, hutrennen. En dan de werpnummers. Nou, dat wie het dan ik al. En daar hebben wij zien oorlog ik vooral maar vermaken. Maar dit soort sporten. Dat weer van hem echt een ontspanning. Ja, dat weer een ontspanning voor u in de oorlogstijd. Dat speergooien, daar win je heel goed in. Je hebt een keer... Ja, dat lijkt me wel wat. En nou, dan gingen we thuis ook wel eens een speer maar in huis. Dat mocht dan wel. En dan oefenen we thuis ook wel. En op samen die dan, dat kon net altijd op het veld speergooien. Nou, dat weer bepaalde momenten dat je daar eens op oefenen kon. Dat zat want ja. En toen heb ik een keer kampioen van Friesland geweest. En daar kwam achterbij dat je onder de kampioenschappen van Nederland uitkwam moesten. Maar dat wie in oorlogstijd en dat wie net zo makkelijk om daarheen. En als wij net vervoer hadden, dan gingen we daar ik nooit komen. Maar een kennis van mij die hier een kampioenschap op een nummer halen en die haar vriend die hier een auto met een gasgenerator en die hier daar vergunning voor. Dat hij autorijden mocht, want er waren net volle die zijn auto heen. Maar dat weer, omdat zijn werk heel belangrijk is, dat werk natuurlijk voor de Duitsers een belangrijke man die dat werk, dat zei wel voordeel van hen. Dus toen reiken wij met de auto helemaal naar Enschede daar. En hoe weer het daar in Enschede? Nou ja, ik vond het al wat triest. Want het wie al aanzien dat het al een beetje begon te niepen en zo. Het wie al heel stil en onderwijs zeggen we net een auto. Het wie wat vreemd. Maar toen we daar kwam, ja, man zeg je toen al net meer. En jaren hebben we zien. En, nou, ik vond het net een leuke dag, hè. En we wonnen ik niks, dat deden we zelf ik net. Maar dat ging ik net dacht, maar zo ben ik weer op naar huisreis. En nou het weer al je lieke saai feitelijk. Ja. Hè? Je moest er zelf wat van uitzien en daar. En je hebt me verteld dat je een korbal in die een korbelvereniging ging je hem opzetten. Ja, dat gingen we helemaal in het begin van de oorlog opzetten. Want ja, we kennen ik nou wel korballen. Dat kunnen we er ook nog wel bij doen. Want we gingen wel een leuke ploeg. Man en vrouw. En dat voelde ik wakker. En we gingen er vast met drogen aan. Als maar net dat kwam dat die man net meer op een paard kon. Nou, die dwarsten net meer van huis. Die zeiden dat wij gepakt worden of oppakt worden. Ja, die zitten dan ook in zijn leeftijd weer vaak, net van de jonge man. Je bent een keer naar seriewedstrijden geweest, ook, hè? Ja, in Friendship. Daar zouden we dan heen en nou, hoe moesten we daarheen? Ja, fietsen, dat kon niet. Nee, dat scheen toen net te kennen. En dan gingen we plaats, hoeveel je maar een hinderen wijn voor daar. Nou ja, eerst wordt er net, maar toen een plaats zei, nou, voort maar, dan zal ik wel maar daarheen. Nou, dan ben je alle op zijn platte wijn. Maar een wander en toen terug, alle binnendieken terug naar Friendship, van Wurm naar Friendship, al die binnendieken, dat we dan nou wel een beetje vertrouwd. En zo hebben we in Friendship geweest. Op samen die moesten we weer komen. En we rond weer en toen gingen we nou dat in Dron Riep rekken we. En daar weer het douchen. En daar hebben we nog leuk even een feest gehad. Maar we moesten het vatten met thuis wezen. En nou, toen wij weer op een wijn. En hier weet ik nou dat die man zijn vleermoeslampen neemt ze dat vroeger. Nou, die weer wat verduisteren. En zo ben ik weer op een wijn thuis komen. En het is eigenlijk goed gaan. Ja. Dat weet toch wel heel apart nog. Ja. En dan het rieden.
Dat weer wel de favoriete sport, denk ik. Nou ja, wij zijn van huis uit echte rieden zat er eerst weer. Nou, op de ijs. Ja. Dat weer vanzelf. En je weer ik op train? Heb ik wel op trainen gaan, maar dat weer meer droeg trainen. Net op de ijs, alleen het droeg trainen, ja. Maar dat weer ik al één keer in de week, al één keer in de 14 dagen weer dat leuk. Ja. En dat die bekende, nou nog bekende. Ja, daar zie ik een van de Berg nog. Dat weer toen zo'n heel jong baas. Weer Ja. dat ook. En je ging daar op de fiets heen? Op een fiets. Naar ja. Bergen? Ja, dat weer altijd wel een kilometer of 10,5, dacht ik. Ja. En weer er net gevaar dat ze hem fietsen? Nou, dat voel ik wel wat mee. Hè? Al mijn broer die zit in het boerenbedrijf en die mochten die namen ze net zo. Zo, die in het boerenwerk zitten, die wien ik vrij. Ja. De boerderij thuis net meest werk kon, zo. Nee. Nee. En toen kwam dan de Alverstedentocht. Maar En- ja, dat weer na die trainerij al, ja. Oh, wie dat nooit? Ja, toen ben je Dus aan het eigenlijk doet je die Alverstedentocht Nee. erin, win je nog net? trainen. We nou net traind. Oh. Nee. En hoe ging dat maar die Alverstedentocht? Dat weer dan, nou ja, toen we zijn ze zien mij, nou, wij konden nou zoals mijn trein maar de alle sterren tot doen. Ja, nou, dat weer misschien 2 dagen voor de tijd. Nou, dan zullen we toch ik nou maar even oefenen. Toen ben we naar mijn trein ons net geweest. En we waarom? En verder zijn wij dan ik net oefenen. En toen, toen de Alverstedentocht weer dat weer. Ja, we moesten de morgens betijd van huis, mijn broers en ja, ik weet er dan ik altijd bij, moesten naar melken. En we zijn ongeveer een kwartier voor 4 van huis gegaan. Nou en dan alle jaar van die kleinen die ik, nou nevens nou wie het wel helemaal geen pakken en zo, en ik nog een rok en een jas komen en ja, het heel matig spel. Nou, dat, En op gewone reden? en op gewone redens. Ja. Ja. En, zo En hoe laat ben je ongeveer starten? Nou, het staat op mijn kaart staat van 6 uur, maar ja, daar is vast wel wat tijd bij komen, want eerst moesten die wedstrijdrieders al even voort en ik denk van, ja, we zo'n kwartier voor zo'n dat wij op die stien, Ja. denk ik, ja. En Maar hoe- dat moest alle jaar in die beursgebouw moesten alle rieders. En er zitten dan zo'n 3800 winter aan de toertocht. Die zitten alle hier in dat beursgebouw. En die moest nou je dagelijks starten? die moesten alle hier dagelijks starten. En nou ja, toen, dat waren niet even gewoon. Toen moesten we zien dat we er dan ook uitkwamen. Ja. Ja. En dat lukte al wel aardig. En toen Ja, maar nog- die snet weer jou al als eerste vrouw ja. aankwam. Ja, dat zijn ze al de eerste dame, ja. Ja. Nou, toen we dat hadden, we zeiden nou maar wat toch, ik probeer om me voor te blijven. Ja. Dus dat het is wel iedere keer wat Ja. hij nog alles zegt. En in Haasbeden ze jou een blom nee, vertellen? in Bolsward. In Bolsward. Ja. Heel prachtig boeket en ja, ik zei dat kind net. Nou, ze zeiden het heeft het niks, dan sturen we het jou wel naar. Ja, dat is er gebeurd, ja. Ze heb Ja. ik heb het thuis gekregen. En je hebt hier onderwijs er neer geen erg van in dat het oorlogstijd wie of bezettingstijd? Ja, daar win je vaak gewend om die tijd ook Ja. al wat. Nou, Ja. hoe het al hier weer. Maar die Je- sporten die lieten ze toch wel aardig gebeuren, ja. Dat vond ze wel belangrijk, Dat denk ik. vond ze wel belangrijk. Ja. Ja. En uiteindelijk kwam je ook als eerste vrouw. Ja. Ja. En hoe wie je dat ook? Die aankomst? Ja, dat achter weer alle mensen en ze raap je bij de naam en dan dacht je, nou die kennen me zeker, maar dat we uiteindelijk wel ergens trouwjong, dat die in die aan de kavelaar van de vrouwen, dat toen wisten we wel wie ik wie, nou, maar dat kwam je wel zo vreemd toe, dat ze daar al even aan je rapen, nou, bij Ja. de namen. Maar, nou ja, dat is die het bestuur van het Elfstedentocht wat we meester heb gemaakt. En nog een paar. En er stierven zelf ik zo'n Heger Duitser bij. Nou, dat lag me net zo lekker. Ik dacht, goh, wat doet die man je nou? Maar hij stuurt me de hand aan. Ik heb me de hand om. Ik dacht, nee,
Die had je net op zijn dag. Nee, dat weer zuiver wat een domproppen. Nou, dat vond ik, dat deed me ik altijd bijbelen. Ja. Had je nou waarom zeggen? Zie je daar sport in de oorlog, dat kon je onbekommeren dwaan wel? Ja, de vrouw je wel, Ja. maar de man net. Nee. Zou je het? Het is aflevering 10 van Net Vier. We praten over oorlog en sport. We doen dat in de studio met Johannes Lolkema. Hier meer nieuws krijgt mevrouw Ansje Dijkstra uit mijn naam. De vrouw die het als eerste over de streek kwam in de Alversterrentocht van 1942. Als eerste vrouw. Dat wie een bijdrage van Lokke Boomsma. Lolkema, je hebt het verhaal jet. Je hebt een boek schreeuwen over die Alversterrentocht. Mevrouw Dijkstra werd geconfronteerd met een Duitse streek. Ja, dat klopt. Dat alle winnaars van oren van de wedstrijdcategorie ook. Er waren 2 Duitsers. En die hebben ook Auke Adama en Oreman, de Haanjoen, zeg ik maar zeggen. Oh nee, Auke die rieden net mee. Ik Sietse de Groot en die man, de Haanjoen. En 2 van die hege pieten, die binnen mijn auto het hele circuit rondwest. En die stien dan, zeg maar zeggen, in Driels en dan daar en dan daar. En ze inderdaad bij de finish, daar stien de man. En ze waren nooit zo beschroomd. Dus ze joegen niet 33 aan. Ja. En ze vonden het een groot evenement, had ik begrepen, uit de literatuur die ik gelezen had. Als zij vanuit de functie, zeg maar, vanuit de aard van de bezetter, er een stempel op drukt of net? Nee, toen nog net. Je maar net via die Duitsers die hier tot augustus 42, zeg ik maar, de strategie. We kunnen maar beter de Nederlandse sport beoefenen. Ja. Want dan duggen ze geen verkeerde ding. Of de meeste net zo verkeerde ding dan dat ze thuis wat bedenken kunnen. Ja. En na augustus 42, toen begon het. Want toen kregen ze best van een konter in Stalingrad. En toen werden er echt, wat mevrouw Dietz van Wekkerek zei, dat die man onveilig werden. Daarvoor, tot augustus 42, had Sietse de Groot mij verteld, wie er geen enkel probleem dat ze denken, zo, nou die Duitsers die raamhuis van de strijd hadden. Maar die slag bij Stalingrad in augustus 42, die is de ommekeer geweest. En toen werd het gezicht, nou steeds maar het wierde gezicht. Ja. Toen lieten ze even zien wat ze wien in de verkeerde zin van het woord. Verkeerde zin van het woord. Ja. Ja, man die is wiens carrière, zijn keertcarrière toch ook wel behoorlijk beïnvloed is door de oorlog, is die van Dirk Gazinga. En die heb ik aan de telefoon. Dag Gazinga. Dag meneer Gazinga. Ja, Ja, je bent er. ja. Ja. Het is een beetje zacht, ja? Het is wat zacht. Wij zullen het een beetje harder zetten allegaar. Wij hebben correct soort van jouw carrière als kaatser het nogal te lijden had onder het uitbreken van de oorlog. Ja. Dat is zo, hè? Ja. Het waren 1,42 toen was het gebeurd.
Ja, toen is toen nog niet KNKB, toen naar de NKB, de Nederlandse Kaatsbond. Dat waren niet koninklijke nog, hè? Nee, dat hebben ze zelf te danken had aan hun opstelling in oorlog, dacht ik, dat predicaat Ja, koninklijk. dat denk ik ook, ja. Je waren in 1940 krek uit de jongens weg, hè? Ja. En- Ja. Nou, toen deed ik wat met dan gewone partijtjes, door mijn kalotten, zou ik maar zeggen. Nou, en zo dingen, hè? Ja, En ik was toen in de kost in Halm en dat deed ik met dan die plaatselijke partijen en Verbet en zo. ja, Blaja. Dat soort partijen, daar won ik dan nog 3 van. Maar verder het andere jaar, dat 41 toen, ben ik voor het eerst kennis gemaakt met het Gruttekeersen. ja. Toen kwam je in de eerste klas. Ja, nou, dat kwam zo met het deze van een met hier. Toen word ik uitgenodigd door het VVV en ik lag direct bij Jan de Groot en bij Klaas Postumus en we wonnen direct de prijs. Ja. Nou, dat waren een hele opsteken, nou. Ja, dat kun je zeggen, ja. Ja, Ja, ik was ook maar 19 jaar toen, dus dat was ik niet zo oud, nou. En dan Nee. kom ik direct kijken en direct raak. Nou, dat was geweldig, nou. ja. Dat weer een goede maten net, Gansinga. Ja, het was... Ik mocht niet mopperen wat dat betreft. Nee. Nee, ze hebben mij altijd verteld dat Jan de Groot hier van alle Rusten ooit west is. Ja, daar heb ik een les ook nog maar steld geweest, hè, met Jan de Groot, hè. Ja. Dat waren in 42 dan. Om nou even op 41 rond te komen, Ja. toen ben ik een week later ook uitgenodigd in Harlingen en dan lag ik nog bij Tere Zielstra en bij een Hoekstra. Bij Piet Hoekstra van Sex Bierum. En dan won de direct de tweede. Ja, Dat ik ook mee met Tere Zielstra kaart. kijk eens aan. Nou, en dan laat je je wel zien, hè? Ja. Ja, in het begin had je hem, want we praten hier over sport in relatie tot die oorlogsjaren. Ja. Had je hem last van de Duitsers, laat ik het maar eens heel algemeen zeggen, als kaatsers zijnde? Nou, dat was in het eerste geval zo niet, hè. In het eerste ontzettend dat wel een beetje wat deur. Och ja, die tijd voor de oorlog waren ook niet zo heel leuk verzeld. Dat was ook een spultje van aanpassen in die 30er jaren. Ja, Dus de mensen mopperden niet al te veel. Maar ja, zo zag je dan, er worden touwtjes wat strakker dan haalt. Het verzet kwam opzetten en de bezetter die werd een klein beetje grimmiger. ja, En op de front ging het zo goed niet meer. En dat ondermijnt ook wel een beetje het Duitse zelfvertrouwen, moet je maar rekenen. ja, En dan kwam het zo met die samenscholingen, daar hadden ze wat een hekel aan. En ja, daar hoort die kaatspartijen ook onder. Hè? Er waren een prot mensen bij elkaar en daar hadden ze niet zoveel nog aan. En ik vermoed eigenlijk dat ze daar ook wel bepaalde regels voor gemaakt hebben die de NKB op les ook niet meer accepteren, dacht ik. nee. Nee, want de NKB is in 1942 dus stopt Ja, als orgaan. Er ben geen officiële kaatspartij meer uitgeschreven. Dat Ja. waren eigenlijk op het moment dat jou Ja. op het punt stond om Ja. goed deur te breken. ja, een beetje doorbreken. Want ik was nog steld met Jan de Groot en Heringa. En dat was het dekste prijs, zeg ik maar zeggen. Maar ja, er was wat een overgang. En ja, toen was het direct gebeurd. Ja. Dat was wat jammer. Dat was inderdaad jammer. Die hebben we nog met aan de PC in 1942 ook, hè? Ja, ik geloof van 2 keer. Ja, 41 en 42. Ja. 42 waren de laatste PC, hè? Ja, dat was een lichte PC. Ja. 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 Daar ben je al niet succesvol geweest? Nou, ik meende dat we daar een vierde prijs hadden of zo. Zie je, ik was toen steld met Pieter de Haan en Ele van der Maai. Kijk, als je eerst begint, dan ga je niet van die beste maten. Nou, Nee. dat moet komen. Ja. Dus we hadden dan eens een keer op een ringerspartij een keer een tweede gehad en derde tweede en derde derde. Zo als wat zien. Ja. Maar ja, wie kon er de meesten er wel, maar de beste kon er ook wel een keer afslaan. Ik weet nog wel dat we een keer een Harlingen kaatsen en toen tegen Frans Velver en Feiter Jager en Roodneus. Ja. En er stond die in Harlingen zelf 5-1 achter. En dan won we het nog. Ja. Dus dat was een jong partuurtje. We konden allemaal wel een beetje slaan, weet je wel. Ja. In dat partuur werd je nou over hebben, dat won de PC in 42. In 42. Ja, Feiter de Jager met Ja, Roordenhuis en Helfrich, hè? Juist, ja. Ja. Ja, dat was toen het beste partuur. En Jan de Groot en Hiddinga, die zochten namelijk om één achter een perk, weet je wel. En het wou niet recht slagen. Ze hadden die eens geprobeerd en die eens geprobeerd. Een lange raak bijvoorbeeld. En zo en Willem Bosma kaatsen er wel eens een keer met. Ja. En op laatste kwamen ze bij Meiterland. En ja, toen was het gebeurd. Ja. Als je nou zo aan het kaatsen waren, laten we eens even praten over die laatste PC, hè? Ja? In 1942. Merk je doe wat van de aanwezigheid van Duitsers? Nou, ja, nee, daar hadden we niet veel erg in. Hebben jou toen, Gazinga, ook dat bad staan zien verboden voor Joden? Want dat moet toen op het chocola staan. Daar weet ik niks van. Kijk er dat. Daar weet ik niks van. Helemaal niks. Kijk, we weten wel dat dat speelde, maar
Volgens mij was dat meer later, zeg ik maar zeggen. Meer in 43. Nee, Toen werd het wat... Toen wie er al geen PC, op een eerste PC in 42 maat er een badstien had, verboden voor Joden. Dat weet ik niet hoor. En dat had Freun Heres me vaak verteld. Oh. Maar de gek is, ik ga zoveel mensen vreken die hadden het nooit zien of Nee. die weten dat net meer. Gekken dat. Jou weet het ook niet, begreep ik. Nee, ik weet het ook niet hoor. Nee. Echt niet. Nee. Nou, maar jou hebben niet dat je zei van, god ja, die laatste PC doen, dat was tenslotte in augustus 42. Ja. De Duitsers hadden daar toch al zodanig de hand in dat het voor ons niet meer leuk was of heel herkenbaar waren dat zij er waren. Nou, dan moet ik eerlijk wezen, heb ik niet veel erg gehad. Nee. Nee hoor. Na de oorlog waren jouw kaatscarrière toen eigenlijk een over? Nou, zie je, ik kwam toen bij Bodries Politie te landen. Ja. En ja, dan is het zo, dan moet je zondags en zaterdags mooie dienst doen. En, Ja. en dan wordt er kaartstissen waar. Ja. En daar kom ik hier onderuit. En als je wat doen, dan moet je dat goed doen. Dus ik had wel halve dingen doen kennen, maar dan had ik op een andere plek zitten moeten of een ander beroep of zo, dan had het wel klaarkomen. Maar ik was bij de Rijkspolitie. En ik kon zondags ieder zondag niet vrij krijgen. En dan kan je maar niet op je rekening, niet waar? Nee, precies. Dat heb ik maar een streep onder zetten. Ik Ja. denk, dat is voor mij het beste. Ja. Had je er nou eens op waarom zien, hè? Zo'n die oorlogsjaren, daar had jou je top hebben kennen, dan had je misschien ook nog niet dat beroep had. Dat is toch wel jammer, hè? Ja, dat is wat spietig. Ja, nou hadden we misschien ook wel beter geweest. Dan zeg ik, ja, vast wel. Maar ja, dat weet je niet, hè? Nee. Nou, dat is misschien ook wel wat valse bescheidenheid, maar... Ja, dat is iets, ja, hè, dat is zo beleven. Ja, precies. Ja. Een korte carrière. Maar je hebt wel eens een keer een eerste prijs in het jaar gehad. En daar woon je nou. Dat is wel heel aardig om Ja. dat nog in de bagage te hebben, hè? Ja, dat was wel leuk, nou. Ja. Ja, en dat kwam door het VVV. Dat was die destijds, hè, had hij de dinsdags hier aan hand. Ja, Ja. de zondags ook. Ja. En later het overgaan naar het noorden. Ja. En zo kun je er dan zo wat in komen. Ja, duidelijk. Ja. Mag ik jou bedanken voor de bijdrage aan dit programma? Ja, En tot kijk. niks te danken. Oké, daar gaan ze. Ja hoor, dag. Tot ziens. Ja, Lolkema, die PC van 1942. Maar we toch even verder over praten, want het Gansiga zei het al. Hij hier geen echte herinnering dat die Duitsers daar nou zo overheerskend onwezig zijn. Jo, hebben we dus ergens dat boer is hier verboden voor Joden? Dat boert had er stien, dat weet Hanna Meik nog wel, die had er ook wel eens over gewoon. Ja, jo, het van Heres, nou dat die Heres, precies. wandelende almanak, hè? En Heres die zeiden altijd, die man wie net zo bleu, hè? Dat boer me zei ze dienen alles, maar wat Dat is ze lekker gewoon- onderkoeld, ja. Ja, en het gek is, ik ga een heel protte meisje vreken. Oudere mensen nooit in had het zien en het matter stien ha. Het grappige van alles is, en dat weet ik haast net in, op dezelfde dag dat in 42 de PC hadden we in Frensjer, we er ook in het concentratiekamp Sint-Michielsgestel, een Friese PC hadden, werd Master Bieltsma, die al gevangen zie je toen, een jaar hier, ook om mij die in had. De vastzitter van de PC. Ja, toen waren er 6 keertjes, echte pomeranten, Dr. Kok van de Friese Academie. Want ze zien alleen de intelligentia daar in Sint-Michielsgestel. Ja. En nog wat. Maar er waren 6 man en die hebben hij twaan, een petoer vormd. En ja, fijn. Er binnen dus op diezelfde dag 2 PC's hadden. Ja. Heel grappig is dat. Ja, ja. Nee, eerst die PC even. Want het kregen een apart rondje. Hè? Die finale van die PC, daar is die in de finale dus Jan Rodenhuis, een legendarische ex-vastzitter, helaas net meer onderhuis, maar Frans Helfrich en Feite de Jager. Die kwam in de finale in het oranje op, hè? Ja, daar had Jan Roodhuis me wel eens mooie krap over verteld. Ze zie het vroeger dan iets aan oude, ja, hienstestal van de verkleidens erin. Ik zie dat ding nog daarin in de bocht van Gené. Achter zijn hele oude stal. En daar zie je nou wat in donkere dozen, zei er. Daar leiden wat van die shirtjes. Want dan mag je je voorstellen, de PC wie de eerste wedstrijd in het ier, dat ze shirtjes in hier. Hè? Alle horen dat wie gewoon wit shirtje, zwart broekje. Nou, ik denk dat 24 hier, waarom nog? Dat wie heel gewoon. Ja. Dus net hier een koers uitkomen, maar de PC die hier shirtjes. En die man die hier de eerste en de tweede en de derde omloop speling, ik zeg maar een oor shirtje. En Jan Rodenhuis die raamt eronder in zijn doos. En die schucht er 3 oranje shirtjes. Die zei, god, master Jan, aandoen, zei het Fraas. Nou, zei het Jan, of feit, ik weet het net, maar niet van die 2. Ken dat, jongen? Want die moffen zit op de tribune. Toen wie er namelijk al moffen, ja. Die winnen er dus wel die degelijk. ja, die zie het net. Ken we dat meidje? Ken u eens niet het verrekken? We de gezongen. We sjuggen wel wat er gebeurt.
En toen kwamen ze dan daar uit die hienstenstal weer in. En ze waren dan net op Tjoekelaan. En daar begon alles erop. Hup oranje, hup oranje. Ja. En ja, elke keer dat zij een bal sloegen. Of naar een bal daar doen. Het publiek wie onmiskenbaar op haar hand. Dat had net betutten dat ze dat gewoon hadden. Maar de ging wel telkens een siddering terug in het stadion. Dat er niet een oranje zegt. Ja. En ik in verband natuurlijk met het boertje verboden voor Joden. Kwam toch een beetje, de emoties naar boven. Ja, het wie echt een subtiel, het wie heel duidelijk, maar het wie een vorm van protest. Die man had het onderkend vanzelf. Precies. Want in 1941 hadden die Duitsers al een verordening bij de Elfstedentocht. En dat is eigenlijk voorlezen voordat ze voortgingen, de rieders. En dan werden op attendeerd dat ze geen volkslied zongen mochten. Net scholing hier of daar, of neem maar op demonstraties doen. Want zodra dat gebeurde, zou de Elfstedentocht van 41 en ik van 42 stilijn wijzen. Dus er wie al wat los. Nu, ze vertrouwden het al net helemaal. Nee. En er zitten dus ook wel duidelijk Duitsers op die tribune bij die PC. Die zie je, zelfs op de directietent. Terwijl Master Bieltsma als voorzitter in concentratiekamp zit. Ja. Dus zo brutaal winnen ze wel. Ja, daar is dat die oorleden van de PC, die hebben dat dus accepteerd. Ja, ik denk ook heel vaak, hè, want ik ga tot de oorlog hoe we het zien hier. Maar ik denk, hoe gaat dat dan? Op een bepaald moment mij kiezen, neem ik aan. En dat is, hij gaat terug, of wij wegen je, en we wegen je pertinent. Mij alle gevallen verdienen, want vergeet dat net, hè? Maar dat is deze, we doen het net. Ik bedoel, of ze gewoon net naast die Duitsers zitten. Nou, je wint natuurlijk wel in bezet land en het heeft wel consequenties. Dus ik denk, als ik heel eerlijk ben, dat die man dat wel even zien holle afwogen had, maar geen resoluut een beslissing nemen door. Nee. Na 42 ben je er al mee opgehouden. Ja. Doe wie het, wat is er een directe aanleiding geweest? Ja, dat is een hele gekke aanleiding. En dat wil haast niet in. Gek. Het is net gingen om, wat mag ik zeggen, een ideologie. We willen net voor die moffenkeertje. Maar wat wonen die Duitsers? Die Duitsers wonen de geldprijs afschaffen. Bij het keertsen. En daar luxe voorwerpen, of oordingen. En dat weigerde de Nederlandse Kaartsenbond. En dat is uiteindelijk de aanleiding West van het net keertsen. Ja. Dus net, wij willen net onder de Duitsers keertsen. Nee? Ze zullen u de prijzen in heel net afstellen. Dat is een traditie van Ionaat. En dat is dus het breukvlak West. Maar net, die Duitsers die Nederland bezet hier, gaat dus met name om dat, geen geldprijzen meer, maar oordingen.
Het is al even in het zien van net vergeten. We praten hier over oorlog en sport. We doen dat in de studio met Johannes Lalkema. En we gaan niet correct praten met Dirk Gansinga, keertser uit die tijd. We hebben ook een gesprek gehad met mevrouw Ansje Dijkstra uit mijn naam. Vrouw die in 1942 als eerste over de streek kwam in de Alve Sterrentocht. Maar is dat, als de uitsturing het geval is, hebben wij ook nou weer vragen aan een tal gewone burgers uit onze gemeenten. Het zijn aan tochten bij sport en oorlog. Ze proberen, al die verenigingen, wat hier ook maar waren, met vooral kaats en voetbal, ze proberen om de zaak wat gaande te houden, maar je moet soms niet vragen hoe, want al die jongere jongens, die vertrouwden haar buitendeuren niet meer. Maar ze hebben toch wel het in die jaren ook volgehouden met voetbal en kaatsen vooral. En dan met die jongens als begeleider, artsen weg, moesten te voetballen ook. Ik vind dat er nog bij moet alle gaan, maar dat waren ook hele in voort. Naar Dochem en Surhuisterveen en Zwaagwesteinde en noem maar op. Daar gingen we dan, ik zat dan in de zogenaamde elftalcommissie. En als je erin zit, dat is makkelijk, maar dan moet je er ook wat voor doen. Dat is met alle bestuursfuncties zo. En dat heb ik dan ook deed, maar dan gingen we met 3 man van de elftalcommissie gingen we naar meester ook om met de jongens om te begeleiden. En het wordt ook zo op prijs gesteld, want dat zeggen we, je kan wel gauw in een bestuur of een commissiekruipen, maar dan moet er ook wat voor gebeuren. En zo hebben we dat toen ook gehad. En de jongens die waardeerden dat ook zo. En het waren die ploegen dan van, nou, ik denk van 16, 17, 18 jaar, van die opschotende jongens. En dat vergeet ik ook nooit weer. Want wij wouden dan wel, wij waren dan uiteraard weer de ouderen als begeleiders. Wij wouden dan graag zo gauw mogelijk weer van die plaggen nog af van Dochem naar Sint-Anne en hier draadeur fietsen. Maar die jongens, die konden in een cafeetje voorbij komen als ze gewoon even aansteken. Nou hebben we dat wel eens deed, maar daar kon je niet al te veel gebruik van maken. Want ja, alcohol was ook in die tijd al wat gewild. En die jonge jongens doen ook al, dat is lang geleden. Maar een glasje limonade, dat waren er niet meer bij. Dat is niet rood genoeg. Daar moest dan een glasje bier of wat voor de snuffert. Maar dat is al gelukkig goed beteerd. En we hebben het ook ouders zo over dat we dan in één keer naar huis toe reden. De sport waardoor ook nog niet. En die tijd waar het nou is, hè, die sport heeft ook een grote ontwikkeling doorgemaakt. Maar wij woonden door Bouwenziel. En daar waren de sport eigenlijk, dat was kaatsen. Dat was de hoofdsport. Later ben eigenlijk is meer het voetbal opgekomen en het handbal. Maar in die tijd dan was eigenlijk het kaatsen, dat was de sport. En dat worden dan wel houden. Onderlinge wedstrijden en ook nog wel ledenwedstrijden, dat kon wel. Maar ja, het waren eigenlijk wel wat behendiger natuurlijk als we ons dat nou voorstellen. Het voetbal in het Liddorp. Ik werd dan trainer en aanvoerder van die club. Wij kwamen altijd een twakker in de week bij met de karabal. En dan speelden wij nog. En toen in de oorlog, in die tijd, toen waren wij kampioen van het noorden. En de knepen die weer kampioen van het zuiden. En toen moesten we spelen. Maar toen winnen er eigenlijk geen fietsen en geen auto's. Dus toen ben we met de wijn, hinder aan wijn, ben we naar de auto rijden en op het trein. En daar in Jereveen hadden ze mij hinder aan wijn weer afhalen. Zodan ben wij daar ook kwam. En niet alleen met karballen, maar rijden kon ik altijd nog. Winterdag rijden. Ik ga net in, ik heb wel een paar keer de afsteden gehad met die, maar net in die tijd dat het oorlog weer, na die tijd. En Joost zei ze nou dat, hoe dat de hele oorlog teruggaan? Het karawan kon wel teruggaan, wordt in de geest, maar het vervoer weer onmogelijk. Kon man hun samen op een paard gaan zonder gevaar? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Wij winnen alle jaar van de burgerij. En de hemperste dek, de jongens die met karballen winnen de grootste helft van de burgerij. Wij eigenlijk nooit in gevaar zitten. Ik ben in Engeland en dat wie praktisch, ja, ze keertsten wel eens, maar ook zelf ik bij een toneelclub, dat dingen we, de repeteren dat nog sport is hem net, maar
dat deden we dan. Daar ben ik midden in het spel mee ophouden, want door die bombardementen woonden wij net van huis. En dan bleven wij thuis, dus dat is echt weer opdoekt. En mijn man was altijd bij het korps in Massum. En daar ben ze echt mee ophouden. Want ja, altijd die grote diklands te verlenen. En dan weer die direct de hele sneunte jong. En dat woonden we net. We woonden net. En dat wisten wij alleen net met alle jaar. Wij konden net eigenlijk van huis. En wij waren nog zelfs misschien wel clubben geweest. Die het verder van het vliegveld hadden. Dan is dat weer wel alleen gelijk voor alle jaar. Maar wij waren het zien aan. We altijd luchtalarm en s'avonds. En die Tommy's zijn we dan, dat wingen de Engelsen. Daardoorheen en dan gingen die jagers van de Duitsers omheen. En dan soms 14 zitten. Nou, dat was net vertrouwd. Dus wij bleven met thuis, wij winnen. En dan mag ik net vergeten vanzelf. Dan winnen een hele protte jongeman. Als ze winnen in Duitsland. Als ze winnen ergens anders. Als ze winnen onderdoekt. Dus die jongen had echt net op geleid is om samen te zeggen, want die woonden net het risico rennen om pak te worden. En de verklikker slepte nooit nog. Dus er waren altijd wagons van de Ooskant, zeg maar, zeggen, die de verkeerde kant wingen. Die zeiden, nou je moet daarheen, want daar is sport en dat kan we goed pakken, dat deden ze net. Dus nee, de sport in die tijden, de meesten daarbuiten, dat weer net vol. Gedachten van gewone burgers uit die tijd aan het gegeven oorlog en sport. We praten daar over verder met Johannes Lolkema. We hebben correct al gehad dat de Duitsers in 1942 wel degelijk op het directietent zitten bij de PC. Dat de KNKB er dus op een bepaald moment mee opgehouden is. Net omdat ze nou zo'n principiële stelling namen wie het feit dat die Duitsers hier winnen, maar meer om de jildprijzen die ze eruit hebben gewonnen. En Lolkema, de NKB hier een voorzitter die het NSB'er weer. Ja, dat wie Johannes Werkhoven. Maar ze is toch een man die van Keersen een protte budget had. En ik heb van Kees Roersma wel eens begrepen dat het feitelijkste een NSB'er wie uit, ja, mag ik zeggen, uit Sjoe ging. Ja. Dus net een man, een meirinner of zo, maar echt een uit Sjoe de man. En Kees Roersma had me vaak verteld dat het jammer wie dat die man aan die kant stier. Want na de oorlog is er natuurlijk terecht aan de kant schoot, dat is geen probleem. Nee. Maar het wie een man die waardevolle initiatieven nam voor het Keertsen. En zo'n soort dingen binnen dan des te verbazen. Dan uit stappen in de oorlogstijd en zo. Maar ik had Johannes Werkhoven zelf nog regelmatig bij het Keertsensjongen. En toen, ik denk begin jaren 50 weer. Nou, dan worden de man altijd schijnt. Ja. En dat hij wie net in tel. Behalve Kees Roersma, die zei, ja even, die roen er altijd heen. En Kees zei, ik weet dat, viert dat nooit weer. Die man had zoveel budget voor het Keertsen. Die man kunnen we net in de geldsteen litten. En er kwam toen weer Kees, secretaris van Jan Bokstra. Toen kwam er ook een brief in 1944 al bij hem binnenrol. Om deze man te royeren als erelid van de Keertsclub Jan Bokstra. Nou, toen zei Kees Roersma, dat gebeurt, bedank ik ook als lid. Want die man die had zijn erelidmaatschap om de verdiensten voor het Keertsen te danken. En net voor een politieke partij. En toen had ze heel veel gedonder. Maar de man is erelid blijven tot het laatst staat, dankzij Kees Roersma. Ja. Goed, we praten dus over het Keertsen. Hoe kan het ook ooit in Sangebiert, met name het beeld werd een protte Keerts worden. We hebben eens krijg praten met Dirk Gansinga, dat wie een Keertser wiens carrière min of meer door die oorlog stagneren is. Er waren Keertsbestuurders die het echt reageren moesten. Bestuurders van afdelingen. We komen op een nijterjochte in Sint-Jabek. Keertsvereniging uit Noorden. Aan de telefoon Klaas Groeneveld. Goedenavond. Goedenavond. Je waren bestuurslid van Kaartvereniging uit Noorden. Ja. In die oorlog. Dan komen die Duitsers. Hadden je hem het gevoel dat je hem daar wat met moesten? Met? Nou, met die Duitsers. Ken het wel, ken het niet. Hoe reageer je daarop? Ik heb dus nou eigenlijk toen gelijk wat van het Noorden eigenlijk, als ook van het grotere geheel. Want dat stond met een ander in verband. Ja. En als we nou rekenen in 1940,
Nou, toen hebben we eerst die oorlogshandelingen gehad en toen dat weer aan de kant was, toen begon het gewone leven weer wat op gang te komen. Daar bespeurde men toen daar niet veel van, want er waren later ook wedstrijden. In 1941 begon dat al een beetje, want toen was er een gevolmachtigde voor de sport. En diegene bepaalde dat er maar 1 kaatsbond optreden mocht. En er waren toen 2. Ja. Want de CFK waren er ook al. Die waren er ook, ja. We hadden toen verschillend naar de Nederlandse kaatsbond. Daar waren er geen koninklijk voor. Nee. Maar de CFK had toen een overeenkomst gemaakt met de Nederlandse kaatsbond om opgenomen te worden als een aparte afdeling. En die afdeling die noemde men door de OCG, dat betekende letterlijk op christelijke grondslag. Dat was dus eigenlijk het eerste begin al wat. Ja. En nou, verder het gewone volk bespeurde daar toen nog niet veel van. De gewone partijen die kwamen in 1941 ook weer. En er waren een behoorlijk grote deelname. Het Noorden had hier door een partij van senioren door elkaar lopen. Er waren 31 beturen. Dus er was een enorme liefhebberij. Is er een verklaring voor die toename van die liefhebberij daar opeens? Ja, dat wel, men zat betrekkelijk vast. Hè? Maar de oorlog was wel over, maar het was niet zo dat alles nog koek en ei was. Dus men bleef meer in eigen omgeving. Ook al omdat de vervoersmogelijkheden langs de groot niet waren. Nou, elk had geen auto. Dus men moest ook dichter bij huis blijven. En om dat dan wat op te vullen, die vrije tijd, dan begon men dus met kaarsen. Ja. Vandaar ook een heleboel ledenpartijen en ook een heleboel andere partijen. Ja. En toen was het speciaal, moest je eigenlijk zeggen, die mensen in de buitenafdelingen, dat waren de speciale liefhebbers. Want daar waren sommigen bij die presteerden het om 40 kilometer te fietsen om meedoen te kennen aan de wedstrijd. Ja. Ja, toen hadden ze dus wel wat voor over. Die hadden er heel wat voor over. Ja. Wij hebben kreeg ook mevrouw Dijkstra gehoord, die zei van ja, er kwamen steeds minder man, want ja, die kwamen op een bepaald moment in wat ze noemen de gevaarlijke leeftijd. Die kon niet meer vertonen bij de Duitsers. Daar zie je hem toch als kaatsclub ook met te maken kregen, denk ik. Ja, nou, daar weet ik zelf eigenlijk het meeste niet van. Kijk, het gebeurde toen wel vanzelf. In 1943 worden dat allegaar minder, want men begon wat sterker op te treden. En toen kwam diezelfde gevolmachtigde dus. En die bepaalde dat er mochten niet meer wedstrijden gaan worden. Want men was hier gewonnen om geld te spelen. Ja. En toen was dat geld nou wel niet zo'n grote som. Maar het mocht gewoon niet meer. Alleen om vergoeding. En toen hebben ze hier dus gehad, want dat hadden ze een buitengewone vergadering in juni 1943 bij het hoofdbestuur. En toen hebben ze dus gehad, nou, dat laten wij ons niet voorschrijven, dan houdt alles maar op. Ja. En daardoor ben er eigenlijk in 1943 en 1944 geen grote wedstrijden geweest. Nee. Maar er gebeurde nou wel wat en er gebeurden eigenlijk ook dingen die niet toelaatbaar worden. Precies. Want er waren bijvoorbeeld Klaas Kuken een van. Die ging er privé op uit. En dan ging je naar een andere plaats en daar daagde die 3 man uit en dan zou je bijvoorbeeld om 25 gulden. En dat won hij ook de meeste keren, want ik kon er wel wat. Ja. Maar dat had men later niet zo, niet tolereerd. Want toen het een jaar later waren in 1944, toen wordt Klaas Kuken uitsloten van de eerstkomende bondswedstrijd. En hij wordt afgevoerd van de lijst van 24. Dat was geen straf dus. Dat was geen straf, ja. En er waren ook meer bij hoor, want er waren ook net 3 van Franeker en ook 3 van Belkom daarbij. Ja. Wij hebben het correct ook gehad met Johannes Lalkema, die hier in de studio zit, over het feit dat het prijswinpetuur op een PC in 1942 in oranje shirts opdraven kwam. Ja. Een aardige vorm van protest, een stukje solidariteit ontlokken. Ja. Jim hebben is Jabek eens een keer oranje koeken uitloofd voor het winnende petuur. Ja, maar volgens mij was dat al na de oorlog. Oh. Maar dat zou ook in zo'n vorm passen Ja, kunnen? nee, maar dat was dan niet om. Nee. En volgens mij was dat ook correct na de oorlog. Hoor. Ja. Je zou krijgen een grote deelname aan die partijen. Ik heb het alleen op duiden. Houdt het in dat het nagelang die oorlog langer duurde, dat er steeds meer oudere mannen zeg maar, aan die partijen meededen? Dat wel. Ja. En de eerste ging dat nou wel. En er waren toen al beperkingen natuurlijk, want er worden wat uit van, want men wou al wat.
Dus er waren altijd nogal een behoorlijk grote deelname, ook in 1943. En dan vond men dus ook wel eens wat uit. En ik weet wat, hebben we hier nou eens een keer gehad bij de draaiorgelmuziek bij. En er moest dan ook een feestelijke prijsuitreiking komen. Dat mocht toen nou wel, maar we 10 uur naar wat onherroepelijk gebeurde, dan moest je in de zaal uren. Langer mocht dat niet duren. Nee. En in 1944, toen gaf het hoofdbestuur zelf geen vergunning meer uit voor feestelijkheden, want toen was dat veel te noordelijk. En toen kwam er ook geen jonge mensen meer op de listen voor. Want dan liepen ze gevaar om bij de een of andere razzia oppakt te worden. En dat kon niet. Nee, precies. Nee, dus daar had je mee te maken. En ook als bestuur, daar kon je maar aan houden, denk ik, hè? Ja, zeker. Ja. Je was het er niet mee eens, maar precies. zij waren de baas doen. Ja. Goed. Omwille van de tijd moet ik het hier beladen. Mag ik jou dank zeggen voor de bijdrage aan dit programma? Graag gedaan. En tot de volgende keer. Hou het op. Klaas Groeneveld. Ja, tot kijk. Beste. Ja, Lokema, de Keertsboen houdt er dus mee op. Hè. Dat is dus duidelijk wat de motieven dan ook best zijn. Wie een exportbond, die gaan gewoon terug, hè? Ja, voetbal is tot de laatste terug in. Voetbal, dat KSC weer de sport die zei wat er gebeurt. Bij voetbal is dat laatste. En dat is nou net het beste voorbeeld voor het bewijs van een goed Nederlanderschap. Helaas. José van zien ermee ophouden. Zien we stoppen maar. Zonder meer. Wie de voetbalbond daar al in ging? Oh nee. Ik zou zeggen, bijna alle sportbonden bindt dat laatste teruggaan. Behalve dus dat keertsen en via het rieden, het reetrieden. Die binnen het alle twee stapt. Ja. En daar zie je het weer. Zaten wel veel kranten, en goede kranten en verkeerde kranten. Ja. Uiteindelijk is alleen nog het Fries Dagblad en een nieuwsbladje ergens op Beierland die binnen stapt. Alle oren, ik bedoel... Die gewoon terug. Ben gewoon terug hier, Ja. tot het net meer koer, geen papier of neem maar op wie, maar zeg dat toen. Ja. Is dat iets waarvan je... Ja, maar is dat het al voor weten? Of, want ja, sport weer het vanzelf echt een geweldige uitlaatklep, denk ik. Hè? Sjokke, het is moeilijk om te verwieten natuurlijk. Hè. Achteraf weten we het al een keer. Ja. Ik bedoel, dus, en ik ga vaak met mensen praten en mijn huid had me wel eens vaak verteld. Die zei, je kon net al iets logisch beredeneren. Je moest een heel grote wetter in de wind doen. En je moest maar hopen dat die oorlog zo gauw mogelijk voorbij was. Dat het dan inderdaad weer opnieuw beginnen kon. Ja. Goed, het is 12 minuten van zo'n. Wij luisteren nog even naar een gedicht. Dat moet ik er nog wel even bij vertellen. Het is een gedicht, dit keer van Jan IJzinga. Het is een strijder en een dichter. Hij schreef gedicht op 4 februari 1943. En in de maaidagen van 43 waar hij deerskerten, waarin een gewoon gedicht toch een extra dimensie mee kreeg. Op het ijs, vjetten en pollen, marren en ieën, lees het te spegelen met velden van sneeuw. Het ijs is haar prachtig, sterk als een dik. Els die het ken, riet joet en veelt hem sarriek. Het zentje schijnt strielend, het windje waait fijn. Nou op een redens de winter vooruit in. Nee wie in de banen, sa spegelend glad. Joet riet jong Friesland naar het dorp en naar stad. Joet wordt het werkje en leren gebied. Elk die net ziek is, bient op en riet. Stroes door de vetten en blinkende wiet. Dit is jong Friesland, zijn kostelijkste tijd. Dit wie al even in zien van Net Verjeten. We praten nu over sport en oorlog. Dus dank gaat uit naar Johannes Lolkema. Dank voor je komst naar de studio. Dus dank gaat uit naar Dirk Gazinga. Dus dank gaat uit naar Klaas Groeneveld. En naar mevrouw Antje Dijkstra uit Benaam. Na een week ben we er weer om 6 uur bij aflevering Alve van Net Verjeten. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving, dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00.
en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00. Dit is Radio 1 horen via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Munaldum en via de ether op 107.5 megahertz.